18, 19, 20. Meer heb ik niet. Wat bedoel je met meer heb ik niet? Wee jullie die nu rijk zijn. Jullie hebben je deel al gehad. Hij wil niet rijk zijn. Hij lijkt wel gek. En wee jullie die nu moeten lachen. Want je zult treuren en huilen. Wee jullie als ze alleen maar lovend over je spreken. Vroeger werd er lovend over de valse profeten gesproken. Maar jullie die echt naar mij luisteren, houd van je vijanden. Wees goed voor hen die je haten. Zegen wie je vervloeken. Bid voor wie je slecht behandelen. Als iemand je op de wang slaat, keer hem dan de andere wang ook toe. Als iemand je je jas afneemt, geef hem dan ook je shirt. Als iemand iets vraagt, geef dat dan. Als iemand jou iets afneemt, vraag het dan niet terug. Doe voor anderen wat je wilt dat ze ook voor jou zouden doen. Als je alleen maar houdt van hen die van jou houden, waarom zou je daarvoor dan beloond worden? De zondaren houden ook van hen die van hen houden. En als je goed bent voor hen die goed zijn voor jou, waarom zou je daarvoor dan beloond worden? Zelfs zondaren doen dat. Dat hij er aanruikt. En dat hij met haar praat. Het is mogelijk. Nee. Hou van je vijanden. En wees goed voor hen. Leen en verwacht daar niets voor terug. En dan word je rijk beloond. Want je zult kinderen van de Allerhoogste God zijn. Want Hij is goed voor ondankbare en slechte mensen. Wees barmhartig, zoals je hemelse Vader barmhartig is. Red ons, Jezus! Oordeel niet, dan oordeelt niemand over jou. Veroordeel niet, dan veroordeelt niemand jou. Vergeef, dan wordt jou vergeven. Leid ons op uw weg, Heer. Geef, dan zal je gegeven worden. En je zult veel meer terugkrijgen dan je gaf. Een blinde kan toch geen blinde leiden? Als hij dat doet, vallen ze allebei in een kuil. Waarom kijk je naar de splinter in het oog van je broer en let je totaal niet op de balk in je eigen oog? Leid ons, meester! We kunnen niet zonder u!